komen die spelen nou naar Friesland? Dat zou een boppenslag wezen. Dat zou voor Nederland natuurlijk fantastisch zijn. Je zou bijna zeggen, waarom gaan we niet naar Friesland? Ja, de kranten staan er vol mooi, want ze binnen grutsk op de successen van Italië. En misschien kunnen wij die Friesland over 4 jaar hier ook wel hebben. Ja, want ze binnen druk dwaande met de lobby om de speel naar Friesland te krijgen. En wij zien hoe dat erin loopt. Ik ben onderwijs naar het Team NL huis, die we het Iepenen. Maar eigenlijk ben je vooral benieuwd, komen die spelen nou naar Friesland? Ik denk dat iedereen graag naar Friesland komt. Men kijkt echt serieus naar Tio. Nou, in Friesland is het stempel van de wereld. Op een top. Dus ik sta er een beetje dubbel in. Is het al duidelijk dat wij naar Tialf gaan? Zie ik u over 4 jaar in Heerenveen, Tialf? We staan nu ook voor het Team NL huis. Het huis van Het Oranje. je moet Iepenen, feestelijk. Mooi, weer Legends, het project. 1, we zijn los. Is het dan? Dit is het dan. Ja, ik maak ze het wel leuk omkluis hier. Er is wel een sfeerke van maken. Ja, echt alles in het oranje, zelfs de lampen binnen oranje. Het roept hier gewoon naai. Ja, het is een krek Iepen, hè? Ja, maar het roept oprecht Ja, naai. inderdaad. Het is heel Het apart. plastic is een krek ook heller, denk ik. Nou, dus dat. We staan in het Team NL-huis. Dit is nog een soort van de lobby. Ja, maar dan moet je naar de grote hal. Ze hebben matten naar de grote feesthal. Zo, dit is het podium met de sporters aan opkomen. Zit dat juist op televisie al de grote hal. En die grote hal, dat is dan altijd zich meest een doosje en zo. Dat is niet snel. Rintje Ritsma, ben je nou officieel een legend nou is het jas gewoon haast? Blijkbaar ja. Ja, wij zitten natuurlijk in een redelijk oud programma, dus ik wist net heel vaag even wat berichten voorbij zien komen. En dan, goed, Legends, en moeten we toch maar even bijwijzen. En hoe is het contact met de oren Legends? Hast maar ze sprutsen? Ja, zeker. Ja, nee, tuurlijk. Ja. Weet je, zo'n hele hoop ken ik wel natuurlijk al van eerdere Olympische Spelen natuurlijk. Maar daar ben ik gewoon een keer bij, die ben echt gewoon een stukje ouder. En dat is wel grappig nog hun verhaal om te jaren. Dus ja, dat is sowieso hartstikke leuk. Ik ben nooit zo benieuwd. Ja. Dat is voor het eerst ooit, denk ik, op zo'n media-evenement misschien wel. Ja, ik zit weer even minuutje, jongen. Het is echt, hier naar de oren, Retreat Legend, Pike, Media Legend, Stroontje zei we binnen. Ja, wij kwamen hier binnen en de wielmensen volgen. En toen in één keer, Gong er een bus hier of zo? Gong er een bus in, maar Legend. Ja, toen werd in één keer heel droog. Iedereen wist voor even waarom op de Spelen. Hoe is dit voor die? Ja, gek. Ja, toch wel weer de winterspelen, maar nu niet meedoen. Dus nu aan de andere kant. Het is voor mij de eerste keer dat ik zelf neem in mij toch. Dus ja, het is wel een vreemde gewaarwording, maar ik ben eigenlijk wel heel blij dat ik die stress ook in me heb. Ze bent waan om de Spelen dichter bij huis te krijgen. Ja. Misschien worden die dagen dan kwatter, want dan hoeft net zo vier eruit gaan. Dat scheelt al. Dat zou voor Nederland natuurlijk fantastisch zijn. Ja, we zijn natuurlijk wel een beetje nationaal in Friesland de skaatstempel van de wereld. Ik weet niet of ik als sporter daar heel erg op zou zitten wachten. Ik bedoel, stel je voor, Femke Kok traint elke dag in Tialf. En dan zijn daar de Olympische Spelen. Je wil eigenlijk, dan ben je ver weg van het Olympisch dorp. Dus ik sta er een beetje dubbel in. Hè? Ja, directeur van NOC-NSF is er. Misschien had hij direct nog wel wat informatie waarvan wij nog weten dat bestaat. Zo goed? Er moet een vraag komen van het organisatiecomité. Kunnen jullie ons helpen? En nu is voor het eerst in de geschiedenis, bij mijn weten, die vraag gesteld. Dus ja, zo simpel is het. We zien dat Tialf natuurlijk wel, laten we zeggen, bijna instapklaar is. En dat is een groot voordeel. Er hoeft niks ontwikkeld te worden. Alles staat er. Dus je zou bijna zeggen, waarom gaan we niet naar Friesland? Hij kon nog net echt antwoord op Jan, maar ik merk wel dat hij is wel serieus. Dat er kom is. Ja, ik ben onderwijs naar een tentoonstelling over het reetrieden. Ja, wij zeggen een boekje. Wacht maar, Historia e Gloria, geschiedenis en vreugde. En wij dachten, hey, dat gaat over reetrieden. Ja, en volgens mij is het een tentoonstelling over het reetrieden. Vooral het reetrieden in Friesland, in Tialf, de Alversterdentocht. Ik denk dat we daar heel soort items en plaatsjes van onttreffen. Zo met Friese gevoel in Milaan vinden? Misschien toch wel ambitie. Ik heb vooral een Italiaans gevoel, wat ik het tutor. We staan hier bij een reetried tentoonstelling. De grote tentoonstelling in Milaan voor het Friese en Nederlandse reetrieden. Best wel bijzonder eigenlijk dat je een soort van reetried tentoonstelling hebt midden in Milaan. Burgemeester Ravine Fokkers, we binnen op een tentoonstelling met reetrieden waaronder oren Tialf in zit. Maakt het jou dat een beetje grutsk? Ja, Tierenkrutsk, absoluut. Want je beziek je Tialf het hetemaatje van de Olympische Winterspelen 2030.
Wat doe je in deze dagen? Ja, we zijn echt een beetje aan het lobbyen, ook met name ook achter de coulissen. Hè, gesprekken aangaan, ook met de Fransen. Om echt te overtuigen wat de waarde is van Tialf. Tialf is natuurlijk een fantastisch mooi stadion. En niet alleen qua ijs, maar ook qua sfeer. En we zouden het geweldig vinden, ook heel eervol kunnen vinden als wij de Fransen in 2030 kunnen helpen in die zin. Om de lange baanafstanden wedstrijden in Tialf te organiseren. Deputaire Albo Kooistra, onder het lobbyen in Milaan. Hoe bevalt het nou daar? Ja, goed. Ja. Nou, ik denk dat we met Tialf een goede koersmindje. De faciliteiten die binnen er, op en top. Wij vinden natuurlijk zelf dat we goud in handen hebben. Ja. Is dat wel hoe Alverstede toch in het Italiaans is? Alverstede toch in het Italiaans. Maar eerst op het punt Alve komen, dat weet ik al niet. Alve is trouwens Undici. Undici Giro. Ja, dat is de Giro d'Italia. Ja. Maar, nee. Ja. Kom maar even mooi. Hieronder ging het een boot. Hier echt heel 400. Moest het even goed zieken. Le Elfstedentocht. Oh, Le Elfstedentocht. Kreeg je rust net, joh. Hij snapt het leert. Le Elfstedentocht. Ja, die Le Elfstedentocht is het. Ons is het de Frans, als het Le Soist, maar het is Le Elfstedentocht. Ja? Ja, heel makkelijk eigenlijk. Hier in deze expositie shirt ik heel mooi bij waarom. Hè, wat reedrieden docht met Nederland en het cultureel erfgoed wat erachter ligt. Dus het is net alleen een sport, maar ook de verbinding erachter. Ja, je praat dan met de mensen. Wat verneem je? Dat het badje van hoe komt? Ja, dat idee hebben we absoluut. En men kijkt echt serieus naar Tialf. Uiteraard is ook Turijn natuurlijk nog steeds in de race. Daar moet ook gewoon heel reëel in zijn. Frankrijk heeft dus geen 400 meter baan. Wij wel, Turijn ook. Dus ik denk dat de Fransen nu echt gaan kijken, ja, welke baan is het beste? Qua faciliteiten, qua ijs, qua sfeer. Ja, dan denk ik wel dat wij die zin meer punten gaan scoren. Ja, we zijn weer om. We hebben Sprutsen mooi, Mark van den Tweel, Affine Fokkens, Abel Kooistra. En eigenlijk zijn ze alweer best wel positief voor het feit dat Tialf dus wel kans maakt op die spelen van 2030. We rollen hierheen en ik jaren daar al een beetje, goh, wat zou het mooi wezen, wat zou het leuk wezen. Ja, ik zit er helemaal gebeuren. Ik ging je wel even een strenge journalist uit, want lees je, natuurlijk zitten zij dat ze denken dat het dichtbij is. Turijn is er ik nog. Maar dus voor december komt er een uitslag en dan weten we echt of die Olympische Spelen naar Tialf komen. Maar het zou wel heel mooi wezen. Hoef jou hier gewoon lekker thuis bij Heerenveen? Ja, dat zou een boppenslag wezen. Ja.